De districtsraad van Wanica heeft gisteren tijdens de jaarlijkse hoorzitting vooral aandacht gevraagd voor infrastructurele projecten. De districtshoorzitting is gehouden op het Quatta-complex. De DC van Wanica, Wirt Perkaas Jeroen Singh, die de hoorzitting leidde, was vergezeld van de minister van Openbare Werken, Transport en Communicatie, Vijay Chutkan. De minister ging meteen in op de projecten. Er is momenteel een project die is voorbereid voor alle 7 resorten in Wanica, waarin ook is meegenomen om die wegstrekking hiernaast vanaf de hoofdweg tot uw kazerne die mogelijkheid te bieden dat jullie makkelijk, laat ik het zo aangeven, want als ik zeg verharden, gaan er allerlei dingen in je hoofd beginnen te rennen. Het gaat om de weg begaanbaar te maken, laat ik het daarop houden. En uw tweede opmerking, dat wij rekening moeten houden met wegmeubilair, en ik merk dat er veel aandacht daarvoor gevraagd is en er wordt veel drempels gevraagd. Ik ben niet zo'n voorstander om drempels te plaatsen. En waarom ik dat zeg? Omdat een drempel of een wegmeubilair het gedrag van de mensen die op straat rijden niet beïnvloedt. Ook de natte infrastructuur krijgt aandacht, vervolgde de minister. Het probleem van blanklopende gebieden na zware regens moet volgens Chutkan tot het verleden gaan behoren. Veel aandacht is gevraagd natuurlijk voor ontwatering, merk ik. Dat is terecht. Dat weten we, dat merken we nu. Het is regentijd. Gebieden lopen onder water. Domburg die staat onder water. Het is gelukt om een handje te helpen daar door machines in te zetten. Zo ook Leiding 20, waar dus een groot gebied wordt ontwaterd. Is getracht natuurlijk via de DC en openbare werken dat te gaan verhelpen. Zo ook andere gebieden. Wat ik heb gemist is dat Maratrette niet heeft laten opbrengen dat zij dus ook vragen om een stevige, goede ontwatering te krijgen. Ik mag meegeven, Diana is hier, mevrouw Gulrich, DR-lid, dat we momenteel op openbare werken hard bezig zijn om te kijken hoe wij, en luistert u goed, samen met de gemeenschap, want als u niet meehelpt, lukt het ook niet. Dat was minister Vijay Chutkan van OWTNC gisteren tijdens de jaarlijkse hoorzitting van de districtsraad van Wanica. Hij vergezelde burgervader Wirt Perkaas Jeroen Singh.